Na 120 jaar is de markante boom die al jaren het gezicht van Geisteren bepaalde, geveld. Waarom hij er niet meer staat is eigenlijk heel simpel. De boom is op, zeg maar. Hij doet het niet meer. Dat klinkt een beetje raar natuurlijk. Maar hij is ziek, dus hij groeit niet meer echt en toen moest hij eigenlijk om. En waarom hebben we dat nu gedaan? We gaan volgende week maandag gaan we beginnen met de herinrichting van het plein. En dan moet de boom, hij moest eigenlijk dan weg. Dus we hebben dat als officieel startschot gedaan voor de opening van het plein. De herinrichting van het plein. En de herinrichting van het plein wordt groot gedeelte gedaan door met zelfwerkzaamheden door het dorp. En een van de eerste dingen die we dus gedaan hebben is de boom. En die stond er dus nu 120 jaar. Dus ja, dat is toch wel eventjes dan een dingetje. En dan hebben we dat besloten om dat gewoon met het hele dorp er een activiteit van te maken. Zodat het hele dorp mee kan doen met het omzagen van de boom. Het gezamenlijk neerhalen van de boom maakte veel indruk op jong en oud. En hij laat de bewoners met veel mooie herinneringen achter. Ja, het doet wel wat. Als kleine jongen hebben we hier heel veel onder gespeeld. Toen we naar de school gingen, kwamen we altijd bij de dikke boom bij elkaar. En het was wel heel erg apart toen we net een boom aan het omtrekken waren. En die viel op de grond. Het was even compleet stil. Dus het doet toch wel wat. Dan zag je van alle kanten, van oost, west, zuid en noord, zag je een boom staan in de deur. En dat is nou niet meer. Ja, een stuk Geisteren is even weg. Ik vind het super jammer, want wij moesten altijd vanuit Geisteren naar Wansum fietsen voor naar school te gaan. En dan zeiden we altijd op de app, ja, we verzamelen bij de dikke boom, maar nu is de dikke boom er niet meer. En hoe gaan jullie dat nu doen, denk je? Gewoon verzamelen bij het plein. Sommige inwoners namen stukken van de dikke boom als souvenir mee naar huis. Ja. Waarom doet u dat? Nou, dat is een hele mooie herinnering. Ik wil ze in de kamer zetten, maar op een gegeven moment heb ik me net laten vertellen, dan komt er allemaal van die rotzooi uit, dus dan moet hij naar buiten toe. Ja. Dus nou, ik denk dat ik er de komende week wel van ga genieten binnen een jaar. Nou, ik denk op een hele prominente plaats dat we er de hele avond naar kunnen kijken als we samen in de kamer zitten, ja. Dat denk ik wel. Ja, ik heb hier een paar stukken hout genomen. Traditiegetrouw wordt hier jaarlijks koningsschieten gehouden van het gilde. En dan had ik de gedachte naar staan om daar een vogel van te maken. Dus het koningsschieten dat is altijd Sacramentsdag. En donderdag Sacramentsdag. En ik had de gedachte dus om hier de vogel van te maken. En dit jaar is het heel bijzonder. Ben ik 50 jaar keizer van het gilde. En ik dacht, dit is een mooie gelegenheid ervoor. Van de stukken boom die de bewoners niet mee naar huis namen, is er door de dorpsraad een bijzonder initiatief opgezet. Nou, de boom willen we eigenlijk gaan hergebruiken. En daar willen we kaasplankjes van gaan maken, zodat de mensen die er geïnteresseerd in zijn, kunnen dan een kaasplankje kopen. En met dat geld wat we dat opbrengen, dat wordt dan weer verder in het plein geïnvesteerd eigenlijk. Want dat is toch iets dat je toch een stukje van die boom kunt kopen, toch een hele historie van Geisteren zit erachter. Nou, dat dachten we, dat is wel een mooi idee. En nou komt er dadelijk natuurlijk een heel ander plein. Hoe gaat dat er ongeveer uitzien? Nou, dat is eigenlijk wat het idee is, dat het dan eigenlijk helemaal verkeersluw wordt. Dus het plein wordt helemaal gelijk. Er zitten nu een beetje trapjes in. Er wordt één gelijk plein, een gelijkwaardig plein. En er komen wat boombakken. En die kunnen we dan, als er dus grotere activiteiten zijn, kunnen we die dus eventueel oppakken en ergens anders neerzetten. Zodat we een heel groot gezamenlijk plein hebben. De dorpsraad hoopt dan ook dat de herinrichting rond de Geisterse kermis half mei afgerond is.